Ja, nog het meeste respect, dat heb ik voor die grote groepen soldaten, hè. Strak in het pak, 30 kilo bagage bij zich hebben en maar zingen. Ik heb een potje met vet al op de tafel gezet. Ik heb een potje vet al op de tafel gezet. Dit is het couplet. Ik heb een potje met vet. Ik heb een potje vet al op de tafel gezet. Dit wordt het derde couplet. Viel me een beetje tegen, moet ik eerlijk zeggen. Gisteravond gingen ze door tot compleet 863.